Het is een en al oranje wat de klok slacht bij de vlaggencentrale in Dokkum. Wilst gewoon andere bedrijven hadden oranje productie ze staan gewoon aanbouwen, omdat ze benauwd zijn om goed oer te houden, is hier alleen nog maar aan het opschalen. Het is mooi dat we 4 jaar geleden precies weten wat er toen gebeurde. Dan kunnen we dus redelijk inschatten en ook het risico beperken. En ondernemen is risico nemen. Dus ja, je kan goed gokken en je kan verkeerd gokken. Maar dat doen we wel gedoseerd. Dus dat komt goed in. Maar wat het lucratieve business lijkt het, met oranje koorts de vlaggencentrale net grote bulten geld op. Maar het is nevens directeur Hageman wel goed voor de klantenbinding. Intussen kunnen we het op de grafische afdeling in het geheim al werken een oranje vlaggen voor de finale. Wat kun je eens vertellen over de nieuwe finale vlag? De nieuwe finale vlag? Helemaal niks. Dat blijft geheim vanzelf. Waarom? Nou, dat kunnen de concurrenten zien mij. Dus we moeten dus een beetje rustig houden nou, hè? We kregen heel veel commentaar van, kunnen jullie eigenlijk nog meer toespitsen op het evenement zelf? En dat vonden we zo'n leuk idee, dat we vanochtend dus besloten hebben, we gaan 2 ontwerpen maken. 1 met een Braziliaanse tint erin en 1 met een Duitse tint erin. Want dat zijn dan de 2 finalisten. Dus, en dat besluiten dus donderdag te kijken welke vlag we gaan maken. En hoeveel ga je hem dan van die finale vlag maken? Veel? Ik denk wel enkele duizenden. Mocht Oranje nou 4 hier op de finale helje, dan is de kans groot dat deze kantoormaarwerkers vreet in de productiehal stenen. Want dan wil elke in ieder geval zelfs een vlag aan.